Nou, zie mijn groot zei tegen zijn vrouw, ik wou dat je maar weer een snet had. Hè. Nou ja, ze zei, ik wil wel snet eten, want ik heb er zelf ook erge trek in. Nou, hij zei, vooruit, dan eten we snet. Nou, er werd niet meer over gesproken, ging naar zijn werk en 's middags brood eten vanzelf. En 7 stout en de snet klaar zijn, want ja, snet is niet zo gauw klaar. Dat moet een tijd staan vanzelf, dat moet maar ruttelen. De baas komt 7 thuis, zo zei moeder, ik wou even mijn handen wassen. Hij zei, waar is een stukje zeep, dat lag vanochtend hier op de aanrechting. Nou, ze zei, dat zou ik niet zien. Maar ze kreeg wel een kleur. Ze zei, onkie zeep op het aanrecht. Ik denk dat ik het soep wat rood, omdat het zo schuimde. Ze denkt, zou het een aan dekselplak wezen? Nou, ze zei, dat zou toch ook verschrikkelijk wezen. Nou, ze denkt, wat er eigenlijk zegt, niks, ik vreet aan. En het was 6 uur 7 en de tafel was dekt en er kwam een grote pan uit de soep op tafel. Daar zat spek in. Er zaten krabbetjes in. Er zaten 2 worsten in. Nou, het was meer vlees als net, het was verschrikkelijk. Nou, ze zaten gewoon te slikbekken hoor, eerlijk waar hoor. Eerlijk waar. De meid en de knecht en de dochter en de vrouw. Nou, het was bar. Ik had moeder, wat hou ik er een trek in. En hij nam een lepel snet. En ik denk, hé. Dat is aars als aars. Dat mankeert er aan die soep, maar hij zei nog niks. Hij slokte naar de deur. Hij denkt maar even aan meten, misschien proef ik dan niks meer. En omdat de buis niks zei, zei de knecht ook niks, maar die trok toch ook wel even zijn raar gezicht hoor. En de meid nou, die zat ook even uit te kijken. Mijn moeder die at gewoon deur, die deed net of er aan die snet nou helemaal niks aan de hand was, die at. Nou, de knecht ging 7 nog even het dorp in. En de meid ging vroeg te bed, ze was niet erg lekker. Of dat nou van die snet kwam, dat weten we vanzelf niet, maar ze was misselijk, zei ze. Maar ze lag op de koers, achter de koeien. En we hoorden verder niks, dat ze in zijn slijp zat. Moeder zat in de krant. En vader had ook een bonkje krant en er werd weinig zout in de kamer. Af en toe hoorde je... En op les gaf moeder een flink boertje. En toen kwam er een zijbelletje in de lucht te hangen. En een Bekker bekeek het zo eens. En zei hij, hé, dat bonkje zeep. Dat hangt er in de lucht. En het spat uit elkaar tegen de zolder. Weg. Alles weg. En ze keek zo naar dat belletje en vader keek er ook mee. Hij zei, wat zou dat nou toch wezen, moeder? Nou, ze zei, dat weet ik niet. En vader zei, ik weet het ook niet. Maar ik ben bang dat als ik morgen op de play ben, dat er de pot uitkomt.